Welkom bij Breek de Week. We hebben weer een hoop leuke dingen aan jullie te melden en hele leuke items. We gaan zo meteen beginnen met Sen. Hij is kampioen in de huurkarten van Nederlands junioren. En vervolgens gaan we luisteren naar De Kosmos van Danny Danker. En dat gaat dit keer niet over kerstbomen, maar over kerstdromen. En aangesloten daarna zijn Karoen en Wilma van de Snuffelkamer in de Vlonder op Hoogvonderen. En zij gaan ons daar alles over vertellen. Dan is het tijd voor Op Stap met Brenda om te kijken wat er in de Roermond en omgeving te beleven is. En we sluiten af met een muzikaal item van Cor Lense. Hij gaat maar liefst 2 nummers voor ons zingen. En natuurlijk ook gaan we hem van alles vragen. Maar we gaan starten met Sen. Welkom Sen. Dank je. 12 jaar en je bent nu al ziek. Je hebt daar hele mooie bekers staan. Ja, ik lees het even op. Eerste plaats junior 2024 Formula Karting Nederland. Tweede plaats junior NK Huurkarten 2024. Grote bekers, kleine man, grote prestaties. Ja, het is wel ziek dat ik allemaal kan doen. Zeker, ja. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Melek. Ja, en hoe lang kart je al? Ik kart nu sinds dat ik 9 jaar ben. Ik ben nu 12 jaar, dus 3 jaar. En waar kwam de passie vandaan? Ja, mijn vader is een keer gekart en toen wilde ik dat ook doen. En toen ben ik in het duelkart gegaan met mijn vader. En toen zijn we elke dag een opmeten, zodat ik zelf moet gaan karten in een eigen kart. Wat is het dan, een duo-kart? Is het dat je vader dan stuurt of stuur je allebei? Mijn vader die heeft dan controle over de kart en ik zit er dan naast. Ja. Wat spreek je daarin zo aan? Gewoon de snelheid en dat je in elke bocht weer kan verbeteren. De competitie en hoe hoog het niveau is. Dat je ook altijd weer kan verbeteren. Ja, want je zit hier tussen 2 hele grote bekers, dus je wilt ook echt wel voor de prijzen gaan. Ja, wat doe je daarvoor om dat te doen? Om dat te bereiken? Ik heb een simulator, dat is dat je een stoeltje hebt, een stuurtje, pedalen. En daar heb ik een spel en daar train ik veel op met een vriend van mij, daar racen we samen ook. En zo'n simulator, is dat dan zo'n ding wat Max Verstappen ook heeft, en als hij dan thuis is, dat hij dan ook nog net kan doen of hij in de auto zit? Ja, dat alleen hij heeft iets meer apps erop. Een beetje uitgebreider. Ja. En hoeveel uur per week ben je daarmee bezig? Ik denk 4 uur per week simracen. En hoe was dat? Want waar vond het plaats, deze bekers die je we hadden een heel seizoen dat we aan het rijden waren. Ja. En we hadden een eindfeest. Dat was in een racequay Utrecht. Want je race op verschillende plaatsen. Ja, je race door het hele land. Ja. En bijna elke provincie. En je hebt ook bepaalde banen die je goed liggen, waar je snel bent. En ja, aan het einde van het seizoen, je hebt 10 races per seizoen. En uiteindelijk, als je het hoogste resultaat hebt van iedereen, word je eerste. Bij het FK ben ik eerste geworden. Kijk. En toen hadden we een prijsuitreiking bij Race Square. En dan word je ook aangekondigd, dan word je omgeroepen en dan kan je bekers halen. Ja, hoe was dat? Hoe vond je dat? Was wel leuk. Ja, gaaf. En doe je dan ook met de champagne spuiten, zoals Hebben we bij de Formule 1? Hebben we 1 keertje gedaan. Kijk. Ja, ik zie dat wel eens en denk, dat krijgen ze allemaal in de ogen. Lijkt me knap vervelend. Ja. Je zei al, sommige banen, daar doe je het beter op. Ik heb je statistieken eens bekeken van verschillende banen. Het wisselt heel erg, zo te zien. Maar je vond het circuit van Spa-Francorchamps vond je wel een fijne baan, begreep ik. Ja, dat gaat lekker snel. Er is een nieuwe bocht en die viel me best goed. Heerlijk. En er zijn vooral veel rembochten. En ik ben beter in de rembochten dan in de snelle bochten. Kun je dat even uitleggen voor ons? Wij zitten niet elke week in elkaar. Ja, snelle bochten zijn waar je eigenlijk niet hoeft te remmen, maar een beetje gas los moet laten en soms weer op je gas. En rembochten, daar moet je gewoon flink remmen. Dat is zo'n 90 graden bocht. Ja, en naast je zit papa. Ja. Wat een beleving, papa. Door mee te nemen met in een kart, om het mee te laten beleven. Ja. En nu tot dit resultaat. Ja, dat is heel mooi om te zien. Dus, had je dat gedacht toen? Nee, zeker niet. Aan het begin, zijn eerste meters dat hij zelf reed, dat ging allemaal heel voorzichtig en heel langzaam. Ja. En op een gegeven moment viel het kwartje.
wat hij moest doen. En, Ja, een groot toen- verschil. Ja, Ja? toen werd hij wel stukken sneller. En hebben jullie hem daarin begeleid of laten begeleiden? Of hoe ging dat Ja, dan? ik heb er zelf eigenlijk geen ervaring in. Dus ja, ik heb hem een beetje geprobeerd te begeleiden. Ja. En op een gegeven moment heeft hij wel een trainer gekregen Juist. in Zwalmen. Oké. En toen is hij wel hele grote stappen gaan Maar maken. dat is ook de baan waar hij begonnen is. Ja. Ja, die waren Ja. begonnen, ja. Ja. Het zal ook een groot beslag leggen op jullie tijd, om niet te spreken van jullie Ja. geld. Ja, de weekenden zijn grotendeels bezet met kaarten. Ja, precies. Ja. Ja. Ja, kaarten en ja, heel veel rijden. En ja, heel veel banen liggen helaas niet in Limburg. Dus we zitten wel regelmatig in andere provincies. Ja. En ben je dan zo'n vader die we ook kennen van het voetballen, die langs de kant staat te schreeuwen? Of zeg je nou, zo hoort hij toch niet? Nee, dat hoort hij toch niet. Maar ja, ik word er wel fanatiek van. Ja? Ja. Serieus? Ja. Ja. En hoe uitzicht dat dan? Ja, toch altijd wel kijken. Hey, wat kan er beter? Wat heb je goed gedaan? Oké. Ja, blijf dat zo doen. Maar ja, wat kan er beter? En, Ja, hoe vind je dat? Ja, ik vind het wel leuk. Dan kijk ik ook langs de kant en dan zie ik me allemaal tekens geven. Oh, echt? Ja, er zijn verschillende tekens voor kaarten, zodat je weet wat je moet doen. En wat voor tekens zijn dat dan? Bijvoorbeeld zo'n vuist, dat betekent verdedigen. Oké. Dit betekent naar voren rijden, Ja, want je hebt een gewoon groot knallen, gat. hè, vooruit. Ja. Ja, en dit is dat je de bochten iets krapper moet nemen. Dus. Ah, oké. Maar ik hoef steeds minder tekens te geven. Ik kan hem steeds meer. Ja, dus hij Steeds meer weet inmiddels, zelfstandig. ja, hij is inmiddels veel beter dan ik ben. Dus Ja, dat, ja, ja. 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 Je hebt Ja, natuurlijk uiteindelijk- Bijzonder. Ja, zeker. Je uiteindelijke doel is de Road to World Championship, lees ik op jouw site. Dat is geen lage insteek. Ben je dat serieus van plan? Ja, we zijn heel veel van plan, maar Ja, wanneer, want als je zoiets echt wilt, dan moet je ook denken wanneer je daar, welke stappen je onderweg wilt zetten om daar te komen. Heb je daar al over nagedacht? ja, je moet als eerste stap om uit huurkaarten te komen. Maar dat is natuurlijk best duur, dus heb je wel sponsoren nodig. Mhm. En dan kan je naar eigen kaart. En als je daar veel kampioenschappen mee wint, dan kan je misschien daar naartoe. Maar heb je dat ook echt nodig om beter te worden, zo'n eigen kaart? Of? Ja, dan Die is natuurlijk helemaal afgesteld op jou dan, als je een eigen kaart ja, hebt. ik heb een keertje een eigen kaart gereden en ik Ja. merkte dat ik veel beter daardoor werd. Kijk. Want je zoekt dan ook sponsoren daarvoor, zag ik op je site. Ja, want karten is gewoon een hele dure sport en je kan het niet betalen zonder sponsoren. Nee. Ja, of je moet heel rijk zijn, maar... En die mensen die kunnen zich melden op jouw site? Ja, ik heb een site en dan kan je 50 pakket, 250 en 500. Oké. Nou, het zijn Mooi. behoorlijke bedragen, maar Ja. iedereen kan natuurlijk kijken of je dat wil steunen of niet. Ja. Senkartracing.com heb ik hier staan. Ja, Maar nog even over die grote droom, hè? Wereldkampioenschap, de nieuwe Max Verstappen wil je worden. Heb je al enig idee, hoe zie je dat voor je? goed, ja. Nog Van niet race echt. tot race, denk ik, of niet? Ja, Ja. ik kijk gewoon wat er nu gebeurt en dan Juist. zie ik wel straks wat er later gebeurt. Ja. Oké. En wat is dan de eerste stap op jouw weg? Is het dan Nederlands kampioen B al geworden? Wil je dan een klasse hoger of naar de senioren? Of hoe werkt dat? Ja, je hebt junior, lightweight en senior. Ik ga nu nog een jaartje junior rijden en dan wil ik eigenlijk naar de lightweight. En dat is al een hele competitieve klas. Ja. En daar kan je gewoon veel van leren. Misschien word je het eerste jaar niet hoog, maar dan volgend jaar je doet daar zoveel ervaring mee. Ja. En dan maak je in één keer zo'n grote stap. Doe je ook wel eens tegen papa racen? Eén keertje. Eén keertje? Ja. Ja, En hoe ging heel dat? zo. Ja, was 6 seconden sneller. Je was dus niet zeker, kijk. Ja, dan weet hij ook wat zijn plaats is. Ja, dat doet pijn, hè, papa? Ja. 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 Ja, dan moet je toch je meerdere herkennen. Ja. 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 Maar goed. Hey, superleuk dat je hier even over wilde komen vertellen. Ja, Gefeliciteerd dankjewel. trouwens met je prijs. Ja, Daar hadden we eigenlijk mee proficiat. moeten beginnen. Ja, ja. En ja, veel succes met je carrière. En als je weer prijzen binnenharkt, kom nog eens terug. Dankjewel. We blijven Oké. het volgen. Zo is het. Ja. Veel succes. Dankjewel. We gaan luisteren naar Danny Danker met haar column De Kosmos. En die gaat dit keer over kerstdromen. De kerstkosmos. Het verhaal heet Kerstdromen te koop. Ergens in het vroegst van december, nog niet zo lang geleden, begon zoals gewoonlijk de zoektocht naar een mooie kerstboom
langs landwegen en tuincentra. En stevig ingepakt trotseerde ik op mijn fiets de kou en ja hoor, op de eiermarkt in Masniel stond het ogenschijnlijk typische te koopbordje op de stoep. Waar het niet dat ik toch even stil moest staan om niet 1, maar 2 keer te lezen wat er op dat bordje geschreven stond. Maar mijn ogen bedrogen mij niet. Kerstdromen te koop stond er. Misschien was het wel een taalfout. Al was er bij dat huis waar dat bordje stond ook geen boom te bekennen. En mijn nieuwsgierigheid gebood mij toch om gewoon aan te bellen. En als u wat minder nieuwsgierig van aard bent, mag u op dit punt afhaken en het verhaal bij de schrijver laten, maar wacht. De deur ging open. Een lange, hoogblonde dame in een roze huispak wierp een korte blik op mij en riep erachter. Hey Theo, weer iemand aan de deur van je kerstdromen of je even wil komen? Ze gooide de sigaret nog gauw even snel naar buiten, sneerde kort af naar mij. Momentje, kom zo. En ik keek naar die nasmeulende peuk van mijn voeten en de deur ging alweer open en zo, zei een man die vast Theo moest heten, terwijl hij even goed in zich opnam. Dus, u wil een kerstdroom? Ja, zei ik, nou eigenlijk zag ik dat bordje en ik dacht, laat eens vragen wat ermee bedoeld wordt. Misschien bent u een buis, u bedoelt vast kerstbomen. In plaats van kerstdroom, ik zag een kerstboom. De man keek me nu indringend over zijn bril aan. Het is simpel. Of je komt voor een kerstdroom, of je gaat weer. Mijn tijd is veel te kostbaar om te verspillen aan mensen die alleen even komen kijken. Ik ben godverdomme geen museum, dus zeg het maar. En lichtelijk geïntimideerd zei ik, goed dan, ik wil een kerstdroom. De man stapte in de deuropening opzij, veranderde van houding en met een bijna galante beweging van zijn hand gebaarde hij dat ik naar binnen mocht komen. Wij liepen samen naar de achterkamer, waar hij vlug de gordijnen sloot om het licht buiten te sluiten. En hij begon geheimzinnig te vertellen dat hij dit jaar echt topkwaliteit dromen had. Met een zwierig gebaar van zijn arm toonde hij me hier trots een plank vol oude sigarenkistjes, waarvan een zekere gloed scheen uit te stralen. Ja, zei hij nu. Het was nog niet zo makkelijk om aan goede kerstdromen te komen. Vorig jaar had hij nog zo zijn best gedaan, maar de dromen waren allemaal bedorven, nog voor ze in de winkel aankwamen. Hij had ze last minute op de zwarte markt op de kop getikt, zonder garantie. Dus dat was een grote strop geweest. Daarom was hij dit jaar al vroeg begonnen met het zoeken naar een nieuwe leverancier van die dromen. Vond het een beetje raar, maar ik besloot me toch zo zakelijk mogelijk op te stellen en vroeg waar hij zijn inkoop gedaan had. Nou, ging hij mij echt niet aan zijn neus hangen, zei hij, toen hij zijn buik een beetje meer begon te bollen en zijn rug rechtte. Maar hij verzekerde mij dat die gast maar aan een paar mensen met een goede referentie leverde om zijn eigen reputatie hoog te houden. Oh, u bedoelt de kerstman? Vroeg ik. Hij lachte me uit. Hij zei, meisje, dit is gewoon harde handel. De kerstman, die hebben we uit de handelsonderneming gegooid, want die vent heeft ons een paar jaar in een faillissement gestort. Die deelt gewoon alles uit, heeft helemaal geen verstand van ondernemen. Daarom zit hij nou ook in de schuldsanering, weet je. Hij slaapt in zijn slee. Je kon godverdomme geen Sinterklaas zijn anno 2024. Nee, die tijd is geweest, hè. Maar kom, jij bent nou hier. Laten we eens kijken wat je voor kerstboom zou willen kopen. Heb je al een idee? Nou, dat had ik zo 1, 2, 3 niet. En hij liet me even denken, terwijl hij de doosjes met dromen nog een keer oppoetste. Kijk, zei hij. Vorige maand kwam iemand hier die wilde een kerstdroom kopen, waarin het weer goed kwam met zijn vrouw. Hij was vreemd gegaan met zijn kapster, maar door de stress viel zijn haar gewoon uit. En kapsters houden van haar, weet je, de ironie. Maar goed, die vent wilde zijn vrouw niet terug. En ik waarschuwde hem nog dat het heel zijn trots zou kosten. Nou, daar had hij in eerste instantie wel moeite mee, maar weet je, iedereen die hier een droom wil kopen, krijgt van mij 24 uur bedenktijd of hij de prijs wil betalen voor hij die droom op kan halen. En net wat ik dacht, hè.
Hij kwam op het laatste moment toch aankakken. Hij wilde toch op tijd die droom in huis hebben, omdat hij toch wel een paar weken nodig heeft om uit te kopen. We hebben zijn trots afgetapt, kijk daar, en die paarse fles opgeslagen. Voor een droom van iemand anders, die wat trots nodig heeft. En met een gebogen hoofd verliet die kale man dit pand. Hij vroeg wel nog, voordat hij de deur dicht deed, of hij een bonnetje kon krijgen. Ik zei, weet je wat jij me kunt? De belasting krijgt al genoeg van mij. Als ik niks onder de tafel kan doen, kan ik de tent wel sluiten. Het duizelde me nu even. Begreep ik dit nu goed? Had ik te maken met een waanzinnige? Of was ik al zo volwassen en verpest om niet meer in wonderhandel te geloven? En kon het kwaad om het nu het voordeel van de twijfel te geven? Wat zou ik willen? Wat zou de ultieme kerstdroom zijn? Ik opperde een suggestie, verkoopt die ook een kerstdroom met wereldvrede? Hij zuchtte verveeld en zei, ja, de laatste keer dat verkocht is, kostte dat iemand zijn leven. Vrijwillig, weliswaar, maar weet je, die droom is best altruïstisch, maar dat kent ook zijn grenzen, hè? Mager resultaat bovendien. Want als die droom uitkomt, duurt die wereldvrede effectief maar 1,5 minuut. Zo duur is het. Het wordt opgeheven door die andere dromen, waarin toch vele elementen van honger naar macht en rijkdom naar voren komen. En ja, of dat nou echt zijn leven waard was om iets bovenmenselijks als wereldvrede te wensen, wie zal het zeggen? En weet je, zo'n aardig kind als jij zou toch best iets eenvoudigers kunnen kiezen. Je kunt ook beginnen met klein dromen, vind je ook niet? Ik weet dat het heel aantrekkelijk is om impulsief wat te kopen hier. En het is ook eerste klas kwaliteit, dus ik snap het goed. Maar het voelt niet goed. Het voelt niet meer goed om met jou hier te staan. Slaap er nog een nachtje over. Kom morgen maar terug. Als je iets gekozen hebt wat bij je maat past. Ik zeg het niet graag en ben nu dief in eigen beurs, maar ik wil je toch vragen om te gaan. Het gaat niet goed, ga maar. Hij werd zichtbaar geïrriteerd en begon nu binnensmonds te vloeken over zijn kosten en al die mensen die alleen maar kwamen kijken en niks kopen, dat het hem geld kostte om zijn kostbare aandacht te geven aan die profiteurs. Die dachten dat ze alles voor een appel en een ei konden kopen, terwijl hij ook een gezin had en huur en inkoop. En wie dacht er nog aan hem en de hebberigheid van zijn eigen verlangen in dat moment? En aan het beduust liet ik me na deze tirade weer naar buiten begeleiden en ging naar huis, waar ik zonder boom aankwam en zonder kerstdroom. Ik probeerde mijn vriend uit te leggen wat ik had meegemaakt. Hij vroeg zich ongerust af of ik wat overspannen was door de drukte van december, maar na wat aandringen van mijn kant beloofde hij me toch om volgende dag mee te gaan, zodat ik me gelijk kon bewijzen. En ja, de volgende dag vertrokken we dan ook op mijn aandringen echt zo vroeg en ik zag vanuit de verte in de auto al het bordje staan. Daar is het, zie je wel, zei ik tegen mijn vriend. En dichterbij gekomen draaide hij het raampje open en las hardop. Iets wat cynisch. Kerstbomen te koop. Wees met een zucht naar de grote partij Noordmansparren langs de gevel. En ik verstomde en verwenste Theo en ik wilde dat ik hem nooit had ontmoet. Nu werd ik immers voor gek verklaard en we reden zwijgend door. Maar in de achteruitkijkspiegel zag ik nog net een glimp van de grijns van Theo, die met een heel dun sigarendoosje onder zijn arm geklemd verdween in het niets. Het volgende item gaat over de snuffelkamer in de Vlonder op Hoogvonderen. En daarvoor zijn aangeschoven Karoen en Wilma. Welkom. Welkom. Wat is precies de snuffelkamer? Een snuffelkamer is dus eigenlijk voor mensen die minder bedeeld zijn. Ja. Maar andere mensen mogen ook komen. Die vinden het ook heerlijk om erin te snuffelen. En je merkt inderdaad, het trekt heel erg nu. Ja. Mensen vinden het altijd leuk om tussen de kleding, speelgoed, ja, kerstspulletjes, van alles hebben we. Schoenen, noem maar op. En het is heel erg leuk en gezellig. En het heeft eigenlijk een functie van met mensen praten. Hoe is het ontstaan? Hoe is het ontstaan? Ik ben in de woonkamer gekomen. Ja. En toen was Karoen daar. En die vertelde dus dat er ook een kamertje was waar jassen hingen.
Hè? Zo was het gegaan. En die vertelde mij van, ja, dat is wel leuk. Ik zeg, god, dat vind ik wel heel erg leuk. Zou ik dat mogen doen? Hè? Zo is het eigenlijk toen gegaan. Ja. En dan heb ik dat opgezet. En wanneer was dat? Dat is ongeveer een half jaar terug. Ja. Ja. In de zomer. Zomer is dat geweest, ja. En toen kwam ik inderdaad in de woonkamer, dus zo kwam dat in gesprek. Ja. Ja, dat was heel leuk. Dat, En ja. intussen is dat helemaal ingericht. Hè? Het was een kale ruimte, heb ik begrepen. En nu is het ingericht. Je hebt Oh, het was een rommelkamer. een rommelkamer. Het was een echt rommelkamer toen we daarin kwamen. Hè? Ja. Ja, dat was echt, ja, eigenlijk niet fijn. Nee. Maar ja, Wilma kennende, die ruimt het wel even op. Dus, Ja, mooi. ja, dat heb ik echt wel heel... Mooi ingericht. ja, dat is heel leuk. Ik krijg ook hele leuke complimenten erover. En hoe werkt dat dan? Want in die kamer is dus van alles te zien. En kun je dat dan gewoon meenemen? Of zijn er afspraken over? Of? Er zijn afspraken over, hè? Dat ze En gezegd wie hebben komen dat daar dan? ja, de mensen kunnen gewoon komen kijken en kunnen passen. En er zijn mensen waar je aan merkt dat ze het wat minder hebben, die krijgen het gewoon mee. Ja, dat is gewoon, ja, dat vind ik... Ze hoeven niet een bepaalde keuring te doen voor het inkomen of iets anders. Nee, je merkt het aan de mensen. Ik heb heel goed mensenkennis dat ik denk van nou, die kan het wel echt Die kan gebruiken. het goed gebruiken. Ja, en dan is het al automatisch, oh, trek maar aan, doe maar. Dan neem ik mee. En waar was nou veel vraag naar? Waar komen mensen vooral voor naar deze kamer? Te snuffelen. Dus ze tussen de zoeken niet kleding. echt iets en als ze het vinden, dan ja, hebben ze gaat het. mee. Hij gaat het mee, ja, heel leuk. En waar krijg je de items van? Van wie wordt het gedoneerd? Ga je het ergens halen? Of? Nou, ik heb heel veel kasten opgeruimd bij mijzelf. Oké. Dus ik heb al heel veel daar naartoe gebracht. Het is niet de Wilma-kamer. Nou, blijkbaar bijna wel. Bijna wel, ja. Nee, maar mensen brengen het ook. En als ze dus wat brengen, krijgen ze ook een klein prestatie van een kaarsje en een bedankje erop, leuk ingepakt. Of een theekop met een thee erin, een beetje suiker erin, leuk strikje erop. leuk. Als Leuk bedankje, klein cadeautje. als ze wat brengen. Dus ja, Hoe kwam je op het idee om dit te gaan doen? door hem, door corona. Caron is het Ja. talentenmakelaar van Wonen Limburg. Ja, correct. En jij ondersteunt dit soort initiatieven in de wijk. heb ik Ja. begrepen. Ik ben een soort wijkverbinder en in de wijk hoor ik heel veel mensen zeggen van goh, ik zou wel graag iets willen doen voor andere mensen. In de wijk Hoogvonderen is heel divers. En er wonen mensen die het heel goed voor elkaar hebben, maar er wonen ook mensen die het wat minder... Ja, dat wil ik net zeggen, want je verwacht het eigenlijk niet op Hoogvonderen. nee, je ziet het niet als je daar zo door Hoogvonderen rondloopt, maar achter de voordeur speelt daar genoeg. En de mensen die het goed voor elkaar hadden, daar ving ik het signaal op dat ze zeiden, goh, ik heb ook veel spullen, ik zou dat ook wel willen doneren aan iemand. En zo is het idee ontstaan in de Vlonder bij Georgina, die zei van, goh, ik heb hier een ruimte, die zouden we kunnen inrichten. En we zijn vorig jaar begonnen. In de winter hadden we een jassenactie. Dat was Limburg breed uitgezet en we hadden toen 50 jassen. Oh, dat heeft heel veel publiciteit gekregen. Klopt, Ook, ja. ja, dat kan ik Ja. me herinneren. Een hele leuke, sympathieke Ja. actie. Ja. En die jassen hebben wij dus daar opgehangen, van kinderjassen tot damesjassen. En zo is dat balletje gaan rollen. Alleen wat ik eigenlijk zocht was iemand die ook echt daar in die kamer wilde zijn. Om de spulletjes te ontvangen, ook om de mensen te ontvangen. En ook een extra antenne te hebben om te kijken van, goh, wat is echt nodig? Wat speelt er? Precies, Ja. Ja. vooral dat. Ja. En in de zomer kwam ik Wilma tegen. En Wilma zei van, goh, ik zet mijn schouders eronder. doe En het. super enthousiast. Het is bijna jouw kindje geworden. Ja, echt wel. Dat is, ja, echt wel. En Ja, hoeveel heel is leuk. het open? Wanneer kunnen mensen... Op de woensdagmorgen is het dan van 10 tot 12 Ja. en dan van 1:30 tot 3:30. Oké. Dan is het open. de woensdag is de ja, dag. het is wel heel beperkt. Vanwege de Vlonder is het niet altijd open. Mhm. Dus daarom is het op de woensdag dan, die tijden, is het dan beschikbaar. Oké. En in hoeverre... Oh, En Wilma sorry. is de enige, ja, sorry dat ik het zeg, maar en Wilma is de enige, dus we zoeken eigenlijk nog een, Ja, Nog iemand een extra erbij. vrijwilliger ja, erbij. ja, ja. Een tweede Wilma eigenlijk. Ja. Ja. Oké. Maar het is heel moeilijk te vinden, want ja, mensen willen zich niet vastleggen. Hè? Het is toch een bepaalde verplichting. Nou, wat je misschien dat dit item Zeker. daaraan bij kan dragen. Ja. Ik had een andere vraag. De snuffelkamer, het lijkt heel erg op de weggeefwinkels. Is het daarmee te vergelijken en hoe ver is het dan zo? Ja, dat is ongeveer wel het gelijk, ja. Ja. Want dat zijn winkels die je dan in het hele land ziet. Ik heb eens even gegoogeld van tevoren. Soms in kraakpanden, vaak Ja. in armere buurten. Of ook vanuit een bepaalde doelstelling. Een anticapitalistische doelstelling. Ja. Je zegt oké, het gaat niet alleen om geld verdienen en om dat soort zaken. Maar ook om elkaar helpen
En elkaar te ondersteunen, ook dat sociale waar jij het ook over hebt. Ja. En ik heb dus contact ook met De groene, de de groene transformator. groen transformator heb ik dus. Ja, daar ga ik ook En Shop voor Nop. Daar doe ik dus ook mee samen. En dan, als ik dan kleding heb, omdat ik een kleine ruimte heb, doe ik vaker wat wisselen. En dan breng ik het bij de een of de ander. En dan doe ik dat dan een beetje wisselen. En dan krijg je een beetje variatie in het winkeltje. Ja, omdat ik een kleine ruimte heb. Hè. Ja, snap ik. Dus je kan niet alles... nee, dat gaat niet. Nee. Want ik las ook heel veel van die weggeefwinkels, die hebben ook grote overschotten. Hoe zit dat bij jullie? Hebben jullie ook overal dozen staan? Of, Nee hoor, bij mij is geen dosis. Nee. Ja, nee. We merken wel dat het snel, mensen hebben soms ook wel het idee van, goh, we kunnen het hier wel dumpen. Want we moeten soms ook wel echt kritisch zijn en zeggen van, goh, sorry, we zoeken wel kwalitatief goede spullen. Het is geen afval, het moet echt herbruikbare dingen zijn. Klopt, en daarom Wilma controleert het ook allemaal. En dan hang ik het allemaal op kleur, een beetje op maat. En zijn het dan alleen maar, is het kleding alleen en schoenen? Of zijn het, want nu, het is de tijd van de kerstpakketten, mensen. We krijgen maar kerstpakketten, er zitten altijd wel dingetjes in die we niet... Ik zou bijna willen zeggen, kom een keer langs. Maar kunnen ze dat ook doneren dan? Maar Wilma speelt ook erg in op het thema. Dus nu Sinterklaas is pas geweest, nu is het Kerstmis. Daar maakt ze ook hele leuke pakketjes en zoekt ze ook spulletjes uit, gericht rondom thema's. Dus. Ik heb me laten influisteren dat jij ook zelf dingen maakt die je nog beschikbaar stelt. Dat vond ik wel erg bijzonder. Ja, kun je daar iets meer over vertellen? Ja, ik zit s'avonds te breien of te haken of het een of ander. Nou, dan maak ik leuke mutsen, noem maar op, van alles wat je kan maken eigenlijk. En dat terk op de tafel en dan kunnen ze uit zoeken. Mooi. En dat vinden ze ook allemaal heel erg leuk. Zie je die dan wel eens terug in de stad, dat je denkt, dat is er eentje voor mij? Het zou wel leuk zijn, hè? Het zou zeker leuk zijn. Ja. Nee, maar het is heel leuk als je dat allemaal ziet. Maar je moet het eigenlijk zien. Hè? Ik vind als je het ziet, het geeft een heel warm gevoel eigenlijk. Dat zijn ook de reacties die jullie krijgen? Ja. Hoe zijn de reacties? Heel positief. Dat mensen echt zeggen, oh, dat wist ik niet, dat hoor ik veel. Of waarom wist ik dat niet? Of is me dat niet verteld? En mensen vinden het ook leuk daar zo rond te kijken en te snuffelen. En soms hoeven ze niet per se iets, maar is het persoonlijke stukje aandacht. Ja, sociale contact heel is erg ook belangrijk. Ja, heel belangrijk. Ja, want dat krijg je dan. Hè. Ze komen met verhalen aan en heel mooi. En als je daar de tijd en de dingen voor doet, dat is heel leuk. Ja, snowball. Ja. Fijn dat jullie het even kwamen vertellen. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft. Veel succes. Dankjewel. Okay. En nu, beste kijkers, is het weer tijd voor Op Stap met Brenda. Hallo allemaal, daar ben ik weer met een hele nieuwe aflevering van Op Stap met Brenda. Ja, lieve mensen, het is nu toch echt aftellen voor de kerst. Dus reken maar dat de tips van de uitjes en evenementen die ik deze week voor jou heb verzameld bol staan met de kerstliedjes en sleebells in de snow. De sneeuw kan ik natuurlijk niet voor je regelen, maar gezellig wordt het hoe dan ook. En ik heb een alternatief voor als je de dennengeur in huis even zat bent. Dus ik zou zeggen, ervaar het gewoon even zelf en kom gezellig met mij mee. We beginnen met kerstliederen door Vocaal Ensemble Silhouette. Vocaal Ensemble Silhouette brengt op zaterdag 21 december vanaf 18:30 een bijzondere uitvoering van A Festival of Lessons and Carols in Kapel in het Zand. Deze traditionele viering met wortels in de Anglikaanse kerk bestaat uit lezingen uit het Oude en Nieuwe Testament, afgewisseld met kerstliederen en carols. Dirigent Hans Heikers en organist Jo Loepen begeleiden deze sfeervolle ceremonie die begint en eindigt met een processie van het koor. De toegang is gratis. De dienst wordt georganiseerd door de Raad van Kerken Roermond in samenwerking met Vocaal Ensemble Silhouette en lokale parochies. Neerritter heeft geen station, maar op 21 december is het toch de moeite waard alternatief vervoer te regelen naar de Lambertuskerk van dit dorpje in Leudal. Op die dag kun je namelijk vanaf 20 uur genieten van het solistenensemble van Ad Mosam, dat samen met studentenkoor Intonacatoren kerstmuziek brengt van beroemde Duitse componisten.
Deze wordt afgewisseld met instrumentale stukken in expressieve Italiaanse stijl. Je kunt luisteren naar bekende 17e-eeuwse kerstklassiekers, maar ook verborgen barokke parels ontdekken. Een hoofdrol is er daarbij voor de 14-jarige Amaryllis Wellens uit Mazeik. Deze uiterst getalenteerde jonge dame nam 2 maal deel aan het Prinses Christina Concours en ontving daar dit jaar de Ad Mozam Barokprijs. Waarmee ze de kans kreeg om als soliste op te treden bij deze serie kerstconcerten onder de naam Lucem Natale. Kaarten zijn voor €25 verkrijgbaar op www.klassiekemuziek.nl en tik in de zoekbalk Lucem Natale in. Mariabuurt Heide organiseert op zondag 22 december een gezellige kerstmiddag bij het Heijerkapelke. Vanaf 14 uur zijn bewoners van de hei en de rest van Zwalmen van harte welkom. Rond een warm vuurtje kunnen bezoekers genieten van een koffie, warme chocolademelk, glühwein en vers gebakken wafels. Tussen 15 uur en 17 uur zorgt een delegatie van de Koninklijke Harmonie Sint Cecilia Zwalmen voor sfeervolle kerstliedjes. Iedereen mag een persoonlijke kerstwens of bal in de kerstboom hangen. De toegang is gratis, maar een vrijwillige bijdrage wordt zeker op prijs gesteld. De volgende uittip is even een reminder. Spiritualiteit kun je natuurlijk op veel verschillende manieren beleven. Dat ontdek je bijvoorbeeld ook tijdens de sfeervolle spirituele beurs in de Ursula-kapel in Roermond. Die vormt op 28 december van 11 uur tot 17 uur het decor van een evenement waar je kunt laten inspireren door mediums, holistische therapeuten en een divers aanbod van energetische producten, zoals kristallen, sieraden en wierook. De dag start om 11 uur met een geleide meditatie door Antonella Manca en eindigt om 16 uur met een spirituele afsluiting door Pascal de Wijde. De entree kost €5 per persoon, maar kinderen tot 12 jaar mogen gratis binnen. En voor consulten geldt een maximale prijs van €15. En wat dacht je van een snertwandeling langs kapellen in Torren? Op vrijdag 29 december kunnen liefhebbers genieten van een winterse wandeling langs 16 kapellen in en rondom Torren. De route voert in 1,5 uur door het buitengebied, waarbij deelnemers de verhalen achter deze bijzondere locaties ontdekken. Voor kinderen is er een speurtocht met een winterse verrassing, wat de activiteit geschikt maakt voor het hele gezin. En de wandeling start aan de Baarstraat 17 en eindigt met een warme kop erwtensoep. Deelname kost €5 per persoon, kinderen tot 4 jaar betalen slechts €2. En aanmelden is verplicht via www.kruisen-en-kapellentorren.nl/shop. Roerstreek Museum in Sint-Odiliënberg kunnen bezoekers tot en met 31 december terug in de tijd met de tentoonstelling Hoe het was in de klas. Authentieke materialen, kleurrijke schoolplaten en een nagebouwd klaslokaal brengen het onderwijs van de jaren 50 en 60 tot leven. De expositie toont filmbeelden, interviews met oud-leerlingen en een ontroerend 4-generatiegesprek. Ook wordt de geschiedenis van scholen in de Roerstreekdorpen uitgebreid belicht. Een bijbehorend boek met verhalen en afbeeldingen is beschikbaar voor wie de ervaring wil mee naar huis nemen. En dan tot slot nog een heel belangrijke tip. In de aanloop naar Kerstmis brengt ook de kerstman natuurlijk een bezoek aan het Roercenter in Roermond. Op 21 en 22 december kun je hem tussen 12 uur en 16 uur ontmoeten. Samen met 2 vrolijke elfjes verwelkomt hij jong en oud in zijn tijdelijke onderkomen, waar je de magie van kerst van dichtbij kunt beleven. Het evenement is gratis en biedt de perfecte gelegenheid om een feestelijke selfie met de kerstman te maken. Ho, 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 ho. Helaas, het zit er weer op. Dit was het weer voor deze week. Ik weet niet hoe het met jou zit, maar ik zit al helemaal in een feestelijke stemming. Lieve mensen, zoals ik vaker zeg, geniet. Maar geniet deze dagen vooral van elkaar. Dus doe de kaarsjes maar alvast aan.
Ik ga nog even lekker genieten van een heerlijk glaasje glühwein. En dan ga ik alweer op pad om de volgende uittips voor jullie te verzamelen. Dus blijf vooral kijken naar Op Stap met Brenda. Voor nu wens ik jullie een hele gezellige en liefdevolle kerstweek toe. Bedankt voor het kijken, een hele fijne kerst en tot dan. Ja, Leeflu, het werd hoog tijd dat we weer een muzikaal talent hier aan tafel uitnodigen. En dat is nemens minder als Cor Linssen. Welkom. Goedenavond. Goedenavond. En wat hebben ze een chique trui aan, Cor? Die heeft met trussen tegengemaakt. Ah, kijk eens. Ja, prachtig. Het is straks ook nog een schoon muts bier. Ja, dat moet ook, hè? Ja, Ja, je bent gekomen om voor ons op te treden. Daar zijn we heel blij mee. Maar we willen ook graag een wat nader kennis maken met jou. Ja. En, Want je treedt op als zanger op heel veel plekken, heb je verteld. Doe je dat al lang? Ik doe het pas 3 jaar, wie voor de volkstuin weggedaan werd. Ja. Want het werd, doe ik maar met 1 oog zien. Dus dan deed de vrouw van mij die dan poort en ik trok het allemaal uit. Ik zie de diepte niet namelijk. Oké, maar waren de taken wel goed verdeeld? Ja, die zijn allemaal goed verdeeld. Ja. Ze zijn alle 2 bejaard, maar dat heb ik al lang gezien. Maar en hoe ben je dan bij het zingen gekomen? Gewoon van wilde gewoon nog het gaan doen. Niet achter de geranium zitten, wie ze dat zeggen. In het Actief plat, hè. blijven. Actief blijven. Ben ik bij Adenwies gehangen. Ja. In het Paradies. En zoals ze hebben ze me als solist gewoon eruit gehaald. Want je zag dat ik dat goed kon zingen. Nou, dan heb ik dat aangenomen ook. Maar ik had vroeger al eens gezongen. Ik heb al in Amerika gewerkt. Heel jong was. Ja. Maar daar was ik er niet mee bezig. Toen had ze flink het op. Hè. Ja. En dan moesten dan voor de passagiersdukker zingen. Dus allemaal Ja, dat heb je heel veel plekken gezien in die leven. Ja, Scheepsram, de westkust van Canada, was 19 jaar. Okay. Maar dat ben ik niet voor je nu, hè? Nee. Nee, laten we het wel even bij het belangrijke ding Maar dat houden. is ook Er is een interessant. ding wat ik wel even wil aanstippen in dat rijke leven voor jou. In 2022 was je in één keer een nationale bekendheid. Met een documentaire op WNL, Kinderen van Zwarte Amerikanen, Half an American. Black and Half American. Ja, Ja. en daarin word je gevolgd met een documentaire team. En die komen met een heel bijzonder verhaal. Ik heb de documentaire online onlangs bekeken. Ja. Zij hebben eigenlijk gezegd, bij de Amerikanen die het Westen bevrijden, zaten iets van 300.000 zwarte Amerikanen. Ja, zwarte Amerikanen, ja. En in de feestelijkheden na de bevrijding zijn er allerlei dingen gebeurd. Nou, het is niet feestelijk, het zal wel feestelijk zijn. geweest, ja. Maar, Ja. pap, die werkte bij de gemeente, die was schaarsvetter. En pap is diegene, blijft er nu nog, die heeft me grootgebracht. Die heeft nooit onderscheid gemaakt. Nee. Nooit gebeurd, ook niet naar mijn kinderen toe. Maar dat verhaal is dan zo dat op de Klevergraafstraat woonden ze destijds en het papje Amerikanen metgebracht, een stuk of 5, 6 kunnen er ook zijn geweest. En het verhaal is dan dat hij, als ze allemaal weggingen, kwam William, meneer Wekker, dat Amerikaanse uitje zeggen, het is een jong niet te doen, trouwens. Ja. Maar, Ja. dus, en toen is dat gebeurd eigenlijk. En dus is later, je bent geboren op de Kraampoort. Ja. Maar dat was een uitstapje met een Amerikaan. Ja, maar dat is toen gebeurd. Ja. Dus op de Klevergraafstraat. Maar jij wist daar eigenlijk je hele leven niks van. Niks. Er werd niet van gezegd. Ik was van hem. En ik heb 2 broers boven mij, die zijn net zo wit wie Stig, van dezelfde vader. En ook 2 onder mij van dezelfde vader. Die zijn nog altijd bijeen gebleven. Maar toen je jong was, Mooi. kreeg je dan geen opmerkingen? Ja, zeker. Ja. En wat In zeiden de tijd waar ik gans alleen de donker was. Helemaal alleen eromheen. En wat zeiden mensen dan? Ja, dat vertel ik zo. Waar ze in het zwembad, waar we dan hadden. Geweldig zwembad. En in de tijd hadden de mensen allemaal niks. Hè. Ik had een witte onderbroek plat gezegd. Je moest een kor hebben. Ja, de renterkorken, de renter daarachter. Nou, op de school waren het zo, op het schoolplein, de Boske school. We hadden heel veel vrienden omheen. De donderwerk bestond niet, hoefvonden bestond allemaal niet. Heerlijk kosten we boet spelen. Er werden van alles gezegd. Er werden glitser in.
Ja. Sta je dat? Steeds Ja, dat is iets met drop. Ja. In ieder geval allemaal zo is het. En Zwarte Piet kwam komen, moest er nog Zwarte Piet spelen, zeg misschien. Maar dat had met discriminatie niets te maken. Nee. Want op de school had ze ook mensen met allerlei kleuren haar. En gewoon een paar straten bij ons van de Henderkant vandaan waren een paar armstraten. En die mensen werden echt gediscrimineerd. Want ik deed gewoon met. Als Dus ze jij hebt werden- dat helemaal niet zo ervaren? Nee. Maar die ging nog geen lampje brennen op dat moment. Die Och, altijd gingen lamp branden, elke dag in de spiegel kijken. En heb ze nog gevraagd. Ja, heb ik nog gevraagd. En Ja. later de geest vertroebeld werd. En ineens waren die jongen weer boet. Die schreven de koor is een aangenomen kindje. Dus papa en mam zit het nog voor me. Die stonden af te wassen in de keuken. Dus ik zo ben ik aangenomen. En ik zie, steeds ik zie mam nog afdrukt. Doe best van mij, zag ze. Ja, dat wist ik genoeg. Nu moet ze de mond haaien. Dat is genoeg. Want dit hij niet verdiend. Hè. Nee. Ja. Maar ik wil het toch altijd weten, maar het is nooit uitgekomen. Maar Want Toen 2022, die documentaire, hè, Ja. ze zijn met jou en met nog iemand zijn ze naar Amerika gegaan en hebben ze dat net beschikbare DNA-onderzoek hebben ze laten doen. maar Zijn dan ze onderzoek gaan doen? je kunt nog het vuur. Mieke Krekels had een boek geschreven. Ja. Mieke Kerkers. Ja. En het ging over de Zwarte Limburgers. Toen bel ik Mieke op, Mieke. Ik ben ook zonne. Ja. Zag ik, Ik wil dat niet Ja, ik wilde ook wel eens weten wat er geeft. Ja, natuurlijk. Dat klokje tikt door, hè. Ja. En mijn kinderzussen binnen niks aan. Maar toen had een nicht van mij in Amerika, ik wist nog niet, dat werkte op zo'n DNA-bank. Dan had dat zijn DNA erin gedaan en nog een andere neef. En daar matchte ik met. Toen belde ze me op, ik zou met wel doen aan het programma. Ik zei, dat wil ik zeker wel meedoen. Ja, En dan natuurlijk. hebben we dat gedaan. Dat is de eerste keer als mijn dochter met geweest. En dat was, het ergste was, die hebben een graafje Amerikaanse soldaten. Hoor. Die gingen in Knoxville, Tennessee was Want het. ze gaan met jou eigenlijk mee op reizen daar naartoe, want ze Ja. hebben een Met z'n verre tweeën. achter, Erik en Bram heet je. een nicht en Heel uiteindelijk veel familie. in kaart gebracht. En het is heel mooi om te zien als kijker hoe jij die mensen echt in de armen valt en hoe zij het ook gelijk dat- zo accepteren. Maar dat kun je zich niet meer voorstellen. Hoe was dat? Ja, hoe dat was, nu nog ongelooflijk. Het gelukkig, ja. Want dan kom ik toch, ik ken die mensen helemaal niet. Hoor, ja. En toch voelde dat gelijk goed. En dan ging ze naar een of andere kerk, ik weet niet meer, een baptistenkerk of dat geloof ik. En dan ging ze op de stoel zitten, waar die, mijn vader, ik weet het niet echt zeggen. Ja, Maar ja, die Amerikanen horen dat keer. Verwekker, Meneer ja. Verwekker, die had ook gezegd, dan ging ze dan zitten met me niks geneven mee. Ja. En dat voelde toch raar. Ja. En het ergste was op het kerkhof. Steeds, ik had een link metgenomen. En rest in peace from your son you never met, had ik op laten zetten. Ah, Ja. ja. En William Betts Jr. William Betts. Ja. Ja. Ja, en, ik heb een woord staan, William Betts the third. Ja. Ik zeg tegen meneer, zo, wat is dat? We hebben van ons adellijk bloed kennen. Ja. Ja. En dan komen ze dan erachter dat die oma, mijn echte oma, zou ik maar zeggen, die half Indiaans is. Ja. En half Iers. Ik heb ze niet metgebracht, het duurt het programma te lang. Ja. En toen heb ik, in Amerika heb ik een foto gekregen van haar moeder, een echte Indiaanse. Ik ben de naam kwijt. Ja, Zo, wat is dan. nou het belangrijkste wat je van dat hele avontuur hebt Rust. meegekregen? Rust in de tent. Dat is wit. Altijd dat aanraken. Ja. Die vroeger alleen Ja. was. Ook een Stenerbos, zo'n menke. Zo'n cruisekop had ik toen. Hoor. Ja. Dan zit mijn dochter, nu pap, toen was een attractie. Maar mijn kinderzussen binnen niks. Al kralkens hebben die, maar zo verder niks. Ja. En dat denkt ze altijd, waarom ik? Of hoe kom ik vanaf? Ja, hoe kom je vanaf je kinderen? Waarom zeggen die dat niet? Dat ze zo ver kind schoon. Dat mensen zo ver willen zwiegen, Ja, zo maar ik lang. heb er dat heel even niet, Hoe- niet echt van weten, anders hebben ze zelf geen leven. Nee, in dat wou ik ook vragen. Hè. Ik weet niet of je ouders nog overleven. Of dat ze dat Nee, nog die hebben. leven niet meer. Hebben die dat nog meegekregen? Dit? Nee, ik heb wel een jaar of 35 geleden kom ik thuis. En toen waren ze ook mee bezig toen we de Mazeroerbode, wat dat toen was.
En die waren ook aan het zoeken van mij. En toen kom ik toe en ik probeer het eens. Ik zeg, mam, ik heb hem gevonden. Wat? Leeft er nog? En zo verzoot zich in de voet, zo. Ik zeg, wie heet dat dan, mam? En toen klapten ze weer dicht. En eigenlijk op het sterrenbed heb ik het nog gevraagd. En heel familie zegt dat toch. Die hebben dat alle twee geweten, zeker weten. Zeker weten. Was misschien een afspraak wat ze gemaakt hebben bij de wedstrijd? Ja, dat denk ik. Ja, die hebben dat best moeilijk gehad. Van zijn met 6 weken zijn ze een beetje naar Buggum gegaan. Naar Buggum, dat is nu nog het een van de wereld, de Eikern. Maar heel mooi is het zo. Dan komen we naar de carrière, dat de om en open liggen van de Linse kant. Hè. En dan was het zo, voor mij was op een carousel, toen tegenover oom stond. Zie je dat niet opleven? Om dicht te zien. Kosten ze een poesgreep, ja, even kijken naar de van Gerard hoe dat dan was. Je hebt allemaal tegen de poesgreep, de hele middag. Toen pap het muug, wat kwam er mee halen. Wij willen nu graag, dank voor je verhaal trouwens, een prachtig verhaal. Heel over bijzonder. hoe dingen en mensen toch bij elkaar komen en elkaar weer vinden. Ja, zo ver de afstand, 6 uur tijd verschillen. Als ik heb gezegd, ik hoef me niet zo was te bellen. Nee, oké. Wat is het hier nog? Goed. Hoe heb je nu de contact met de familie trouwens? Goed. Ja? Goed, ik heb de telefoon extra niet metgebracht. Ja. Dan was belt die niet hoor. Laatst heb ik gezegd, we moesten bellen. 2 uur, tijd, dan is het hier 8 uur. Oké, nou. Als ze een keer naar Nederland komen, nodigen we ze hier uit. Nou, dat is goed. Heel graag. Ja. Goed, ik wou net al even zeggen, dank voor je verhaal. Ze wilden toen op die carousel naar jou kijken. Wij willen graag nu naar jou kijken en naar jou luisteren, want je gaat 2 liederen zingen. Moet ik die achter elkaar zingen? Oh, ja, zo, dus. als je dat zou willen doen, heel graag. Jazeker, we gaan genieten. Zo allein, denn mein Pferd hat bei Nacht die Augen für immer ganz gleich so gemacht. Der Sattel ist leer, ich setz mich darauf und traurig schau zu die Sternen hinauf. Wir sehen uns wieder, ja das spüre ich, mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Wir sehen uns wieder, ja das spüre ich, mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Mein Schimmel ist Mary und war mir treu. Die Welt war so groß und so schön für uns zwei. Mir schmeckte der Whisky, doch bei jedem Glas kam eines auf Mary, sie mochte kein Gras. Die Mary war gut und darum glaube ich, mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Die Mary war gut und darum glaube ich, mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Wir ritten nach Süden, da gab's eine Bar. Die Frau dort hieß Mary und war wunderbar. Ich küsste sie heiß, doch sie lachte mich aus. Dein Herz gehört Mary, doch der vor dem Haus. Sie wollte nicht warten, doch ein Trost bleibt für mich. Mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Sie wollte nicht warten, doch ein Trost bleibt für mich. Mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Mein Schimmer wartet im Himmel auf mich. Dankjewel.
I'm dreaming of a white Christmas, just the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. I'm dreaming of a white Christmas, just the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Dank u wel. Dit was Breek de Week. We hopen dat u net zo genoten heeft als dat wij genoten hebben. Dank aan alle gasten hier aan de tafel. En dank voor het kijken. Graag tot de volgende keer. Tot volgende week. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.